Amerika noemen ze dit soort plaatsen strip malls. Dat is in the middle of nowhere, hebben ze een autoweg die op de achtergrond op. En er zijn er eens een paar winkels, waaronder Lost World of Wonders, comics, anime en games. Ben er nooit geweest. Het is in Milwaukee waar we zijn. Dus we gaan kijken of dit wat is. Ga je mee? Dit is dus Lost World of Wonders. Een winkel ergens in the middle of nowhere in Milwaukee. En ja, we zijn in Milwaukee. Dus we zoeken natuurlijk ook comiczaken. En dit was de allereerste en de allergrootste. Ik neem jullie mee. Als eerste zijn hier een hele hoop back issues te vinden. En allemaal old school action figures. Kijken we zo naar. Hele mooie pop en hele dure. En volgens mij gelimiteerde pops. Superleuk allemaal, maar veel te duur. En ze passen niet in de cover. Cover wil ik zeggen. Die is heel anders. Maar wat hier opvalt is dat het hier vooral een hele grote winkel is. Het heeft een soort warehouse gevoel, een opslagplaats. Kijk maar eens naar de overkant daar zo. Ik heb nadrukkelijk doorgekregen dat ik niet de klanten mocht filmen. Nou, dat doen we dan ook maar niet. Heel hoop action figures weer. Of het zijn dit gallery editions. Dan hebben ze de trade paperbacks. Die zijn wel lekker overzichtelijk. En dit zijn de comics van de afgelopen 2 weken. Dus ja. Het is nu dinsdag. Dus Free Comic Book Day moet nog komen. Dus dan komen er weer allemaal verse nieuwe boekjes. En ja, eigenlijk is het een toffe winkel. Maar het heeft een beetje, komt ook omdat we hier dat er niet veel mensen zijn. Het is een beetje zielloos op een of andere manier. Ik loop hier rond alsof ik in een supermarkt aan het rondlopen ben. If that makes sense. Maar ze hebben wel onwijs toffe dingen in, op een hele mooie. En ze hebben hysterische achtergrondmuziek hebben ze aangezet. En de action figures hier en de comics die lopen echt door elkaar. Hele toffe Punisher. X-Men. Kleurboeken. Een Batman standy. En dit is denk ik nieuwe releases. En die staan klaar voor morgen om aangevuld te worden. Liefhebbers van kaartspelletjes. Komen hier ook, kijken hier ook hun ogen uit. Het is echt van alles. Ik vind dit zo leuk in Amerika. Ik heb overal die leuke mystery box of trading card arts. Hard fresh back issues. Nou, de previews, dat kennen we ook allemaal. En is hieronder verkopen. Dit vind ik wel heel tof. Je kan oude Garbage Pail Kids ding kan je kopen. Hieronder hebben ze de dure boekjes en de gesigneerde boekjes. Hartstikke tof. En ook weer die mystery boxes. Japanse etens en drinken en allemaal hartstikke leuk. Maar dit is wel heel erg tof. Dit zijn de serieuze John Cena, You Can't See Me. Dit zijn zeg maar de wat luxere action figures. Invincible, ik wist nog ineens dat ze daar action figures van hadden. Maar ja, waarom ook niet? Muppet Show, Firefly, Harry Potter, Kevin Smith, AC/DC. Dan hebben we nog Angel en Buffy. Lord of the Rings, Gargoyles. Echt heel erg veel. Even naar snel aan de overkant. Daar hebben ze allemaal spelletjes, bordspelletjes. Ja, je komt hier echt. Echt een hele hoop. Hier hebben we super goedkoop $14,99 The Walking Dead. Doe je voordeel mee als je hier in de buurt bent. Dan hebben we. Oh. Ik zou mij daar deze graag willen hebben. Pas niet de koffer mee daar, sorry. Zo zie je weer, we zijn bij de Turtles aangekomen. Oeh, Frankenstein monster. Ik vind het heel cool. Ja, als dat nog niet genoeg is, gaat het hier nog door voor de liefhebbers van Gundam
En niet Gundam Style, maar flauwe grap. Eigenlijk in Nederland niet super groot. Maar hier dus wel eens een hele afdeling hebben. Godzilla. Ja, waar kan je Godzilla? Heel vet. Ze verkopen ook bouwpakketten. Van een noedelkop. Cup noodles, Mega Man. En de auto van de Batman. Wat kom je niet tegen? En dan zeg je, hey, wacht even jongens, ik mis één ding. Manga. Nou, dat hebben ze hier ook. We hebben eerst een artboeken manga. Manga zoals, zo ver als de... Dat was mijn vinger die je net even zag. Manga, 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 manga en nog eens manga. Dan hebben ze hier de 50 cent en $2 boekjes. Zie je nog wat action figures. Oeh. Star Wars. Nou, tenminste, dit is Aliens of Predator natuurlijk. Maar dit is Star Wars. De Barbie Luke. Die had ik vroeger altijd hebben. Nu niet meer, overigens. Oh, heel vet. Dan hebben we hier nog voor de liefhebbers. Nog wat Star Wars. En dan ontkomen we natuurlijk niet aan. De Funko Pops. Daar hebben ze weer een hele hoop hebben ze daarvan. Zoals ik al zei, het is best een hele grote winkel. De vraag is, wat ga ik hier nu kopen? Displaycase. Een popfigure displaycase, ook nog nooit gezien. Ja, genoeg om te zien. Het is gewoon een hele bijzondere winkel. Ik kan niet zeggen dat ik hem echt helemaal onvergetelijk vind. Maar ze hebben hier in ieder geval wel echt een wagonlading aan spullen. Jemine. En deze dingen zijn ook zo leuk, hè. Gooi er een euro in en, of een dollar. En je kan een vierkwartjes. Ik krijg allemaal leuke kleine dingetjes kansen te winnen. Worstelpopjes uit de verpakking. Batterijen. Of batterijen. Dices. Verschillende Mountain Dews. Dat hoort er ook natuurlijk bij. Ik vind het een bijzondere winkel. Ik weet het niet. Hartstikke leuke winkel, dat Lost Worlds of Wonders. Met heel veel assortiment. Maar het voelt een beetje raar. Een beetje rare comics aan. Ik zou hier zelf niet 1, 2, 3 naar binnen stappen als ik hier in de buurt zou wonen. Het biest een beetje je comic vibe. Ze hebben wel heel erg veel troep. En troep mag ik niet zeggen. Heel erg veel spullen. En ik heb iets heel erg tofs gekocht. En dat laat je een andere keer zien. Tot de volgende Comic Store, waarschijnlijk in Sint-Louis.